his face. De muziek maakt lekker luid. Iedereen komt zo naar buiten. Vogels fluiten, het is feest. Hey, hallo, dag lieve mensen, kom erbij. Hallo, liefste schat van mij. Hallo, beste vriendin. Hallo, wereld, kom erin. Hallo, feestjes en plezier. Hallo, Katrien. Zet de zon erop in. Oh, wat leuk om jou te zien. Ik bewaar een plekje voor je, weet wel wie. Hallo, lieve gekke meid. Hallo, Katrien. Goedemorgen, goedemorgen. Dit wordt het. Ik voel het, ik ruik het. Dit is een dag die niet stuk kan. Je hebt zo van die dagen, maar dit is echt een wauw-dag. Een wauw-dag. Wel, ik heb een dag. Ik niet, dit is wauw. Zal ik de dokter bellen? Ben je ziek? Ik niet, maar jij. Jij doet super enthousiast zonder reden. Zonder reden? Ik heb vandaag een afspraak met Joeri. Joeri? Mijn nieuwe vriendje, Joeri. Ken ik niet. Ik ook niet. Hij is een vriend van een vriend van een vriend van mij. Die vroeg of hij mijn vriendje mocht zijn. De? Op Facebook. En vandaag? Zien we elkaar voor het eerst. Ik voel mij alleen. Zoek dan ook een vriendje? Geen zin in. Ik wil... Ik weet eigenlijk niet wat ik wil. Ik wel. Ik wil Joeri. Dag. Hey, Sunshine. Dag. Christel, ik was op weg naar jullie. Oh, Karen is thuis. Ja, oké, maar ik wil jou ook vragen of je zin hebt om mee... Nee, ik heb geen zin. Ja, maar dat vind je hartstikke leuk om mee te doen. Nee, dat denk je dan verkeerd. Dag. Ik ben er niet. Oh my god. Oh my god. Bas. Ik heb Bas. Ik heb de deur voor de neus van Bas. Oh my god. Ambiorix. Ambi... wat? Ambiorix. Ja, ik weet, het is een rare naam voor zo'n ding. Ambiorix. De dapperste der Belgen. Volgens Julius Caesar. Wat jij allemaal weet. Ik weet heel veel, hè. Maar ja, ik blijf altijd bescheiden. Zeg, wat ben jij van plan met Ambiorix? Ah, wel, ik dacht zo... Nee. Geen dieren in mijn zaak. Ik heb toch geen tijd om dat beest te verzorgen en dan gaat het kooitje maar staan te stinken. Nee hoor, ik hou van dieren, maar niet hier. Ja, maar ik hou ook van dieren, hè? Maar ik heb mijn poes Suzy, dat is al meer dan genoeg en ik wil geen Tom en Jerry toestanden. Maar wat ga je dan doen met die cavia? Cavia? Wat dacht je dan dat het was? Een Chinees biggetje? Chinees biggetje. Een Chinees biggetje? Oelewapper, een Guinees biggetje. Dat is veel groter. Dit is een cavia. Oh, cavia. Wat heeft hij er niet bij gezegd? Wie? Mijn schoonbroer. Heeft dat gekocht voor zijn zoontje, maar die wil het niet. Maar het is toch niet jouw probleem? Ja, nu wel. Ik zei hem, ik denk dat ik er iemand voor weet. En toen dacht je aan mij. Absoluut. Als jij een knaagdier ziet met bolle wangen, dan denk jij automatisch aan mij. Nee. Niet automatisch. Ambiorix. Wat een lullige naam. De naam doet er niet toe, hè? Jij kan hem de naam geven die jij leuk vindt. Die ik leuk vind? Ja, als jij ervoor zorgt. Zijn kootje proper maakt, hem eten geeft, hem knuffelt en zo. Dan mag jij de naam bepalen. Ja, maar ik hoef hem niet, hoor. Dat kan je toch niet meenemen? Allee, zo'n lief diertje. Waarom neem je hem zelf niet? Maar ik ben niet de persoon die dat kan verzorgen. Ik kan die verantwoordelijkheid niet aan. Ik zorg voor mezelf en Suzy. Dat is al lastig genoeg. Yeah.
om zijn. Bas! Oh my god. Oh my god. Daar is hij terug. Ik kan het weer goed maken. Alles komt in orde. All right. Oh my god. Hallo. Hallo. Jij bent het. Zeg, Karen. Heb je een paar minuutjes? Een paar? Dat zijn er dus twee. Oké. Oei, het is precies je dagje niet. Nee, het is mijn dagje niet. Oh, er is te veel wind, het regent. Christel heeft een nieuw vriendje. En ik voel me totaal door iedereen verlaten. En toen kwam Bas aankloppen en ik heb hem afgeblaft. En ik heb de deur voor zijn neus dichtgesmeten. Oh, ik heb echt een blad. Ah, wel, ik denk dat ik je kan helpen. Ik voel mij zo alleen, Marcel. Ik heb een vriendje voor je. Echt? Een leuk vriendje? Oh, een heel leuk vriendje met een hoog knuffelgehalte. Hier, kijk maar. Oh, een cavia. Helemaal voor jou. Echt waar? Oh, dat is lief. Hoe heet hij? Ambu. Hij heeft toch geen naam? Jij mag hem een naam geven. Oké, dan noem ik hem Yuri. Yuri. Dat is helemaal Woepie de Poepie. Woepie de Poepie. Ja, dat is toch vet leuk? Een poolbiljart. Hé, hey, blijft hij hier voor altijd? Nee, hij is alleen voor het toernooi. Toernooi? Daar wist ik helemaal niks van. Ja, wat geestig dat jij er zo wild van wordt. Hoezo? Nou ja, het zijn meestal mannen die geïnteresseerd zijn in pool. Nou zeg, wat is dat nou weer voor discriminerende gedachten? Dat is nou eenmaal zo, hè? Zeg, jij wilt je inschrijven voor het toernooi? Zeker weten. Oh, dan ben jij nummer 16. Je maakt mijn hele dag goed. Oh, trouwens, die overige 15, dat zijn allemaal mannen. Daar ben ik niet bang voor. Goed zo. Zeg, dus jij hebt vaker gepoeld? Nee, maar mijn opa, mijn vader en mijn broers wel. Dus? Ja, dus. Ik heb er als kind altijd naar zitten kijken. Ik heb hun techniek gestolen met mijn ogen. Nee, Boel heeft echt totaal geen geheimen voor mij. Maar je hebt het nog nooit eerder gedaan? Nee. En je wilt meteen in een toernooi? Schitteren. Ik wil en ik zal schitteren. Als je maar weet dat zo'n biljartlaken schitterend veel geld kost. Zeg dat maar tegen je 15 mannen. Wauw! Yuri. Hé, hey, jij kent je naam al, hè? Wat ben jij een vluggertje? Als jij zo snel bent, hè, dan zal ik jou de wereld buiten die kooien leren kennen. Hè? Zo. Mijn allerliefste Yuri. Hé, hey, Christel. Kijk eens. Wat is dat? Dat is Yuri. Haha, grappig. Echt? Dat is Yuri, mijn nieuwe vriendje. Wat moet jij met een hamster? Cavia. Van Marcel gekregen. Gekregen? Voor altijd? Dat wil zeggen dat hij hier altijd bij ons blijft. Uh-huh. Keileuk, hè? Nee, niet keileuk. Zeg, wat heb je? Ik heb een bijdag. Oh, en deze morgen had je een wauwdag. Ja, vanmorgen wel, ja. Maar die wauwdag is veranderd in een bijdag. Ja, Yuri. Brave Yuri, hè? Lieve, lieve Yuri. En stop met Yuri te zeggen tegen dat beest. Schat ik het toch? Je vertrekt hier als een stralend zonnetje en een paar uur later kom je terug binnen als een tsunami. Yuri was niet op onze afspraak. Ah, nee, nee. Want jij was hier bij mij, schat. Ik heb meer dan een uur staan wachten en niks, hè. Geen Yuri, hè. Oh, lieve, lieve Yuri. Hey, onderbuur. Hey. Hoi. Hey. Zeg, Rosie, ik wil me heel graag inschrijven voor het pooltoernooi. Oh, nee. Nee, we zijn al met z'n zestienen. Oh, kan er niet nog eentje bij dan? Ja, dat kan wel, maar dan zijn we dus met z'n zeventienen. En dat is... Oh, dat is jouw ongeluksgetal. Nee, dat is oneven. En dat is... Sorry, kan ik niet tegen, oneven. Maar kun je niet één uitzondering maken? Ja, dat kan ik wel, maar dan ga ik van gutsen. God, dat ga ik al. Zie je nou wel? Heeft Marcel zich al ingeschreven? Nee. Nou, dan zijn we met z'n achttiende dus. Wie zegt dat Marcel dat wil? Ik zeg dat. Ja, en ik ook. Oh, nou ja, laten we het hopen. Dankjewel, Rosie. Ja. Zeg, dus jij doet ook mee? Ja. En heb je het al vaker gedaan? Nee, nog nooit. Nou, ik breng je met alle plezier de fijne kneepjes
van het poelen bij. Oh, zeg. Graag. Ja, graag. Oké, dit is de keu, die pak je vast. Ja. En dan doe je okidoki. Ja, dat mag er doorheen. Ja, dan willen naar achter. Eindelijk, Josje. Vanaf het moment dat ik je zag, je stralende lach, je mooie blonde haren. Ik was straal en straal verliefd op je. Dat ben ik nog steeds. En nu heb ik je eindelijk beet. Ik hoop dat je ook zo over mij denkt. Bas! Bas! Je hoeft er helemaal niks te leren, hoor. De hele familie poelt. En zij is keigoed. Is dat zo? Dan ga ik natuurlijk niet verder, hè, Josje? Sorry, concurrentie. Zo, Sayuri. En wil je die naam nu niet meer gebruiken? Ik kan hem niet meer horen. Maar hij heet zo. Sinds wanneer? Sinds dat ik dat heb beslist. En kon je geen originele naam verzinnen? Nee. Ik dacht wel dat jij er plezier mee zou doen, hè? Trouwens, meer dan een uur staan wachten. Waarom heb je hem dan niet gebeld? Ik moet niet bellen. Ik was op tijd. Hij moet bellen. Hij belt. Wie? Juri. En wel? Ben jij aan bellen, schatje? Karen, doe er niet onnozel. Mijn Juri belt. Ah, neem dan op. Ah, nee, want ik ben kwaad op hem. Ah, laat het dan bellen, hè. Ah, nee, want ik ben verliefd op hem. Zo ingewikkeld. Ah. Met Karen? Nee, Karen. Christel is mijn vriendin. Het is zijn zusje. Wie? Zijn kleine zusje. Juri heeft helemaal geen kleine zus. Ja, zeg het maar, hoor, lieve meid. Karen, Juri heeft geen zusje. Jawel, luister maar. Oké, vertel het maar rustig, schat. Ja, ik wil graag met Christel spreken. Jawel. Dat is Juri. Hallo. Wat? Hallo, mag ik nu alsjeblieft een half drie met Christel spreken? Is dat... Is dat Juri? Christel? Ja? Christel? Luister, hé, Juri. Christel wil je niet spreken. Jawel. Momentje, Juri. Wat is het nu eigenlijk? Ik wil Juri. Juri? Ja? Ah, zo. Ik kom. En? Hij stond aan het einde van de Hoogstraat en ik aan het begin. Ik wil zeggen, hij zegt einde tegen wat ik het begin noem. Dus mijn einde is zijn begin. Snap je? Nee. Maakt niet uit. Oh, wacht. Waar heb je nu afgesproken? Aan het einde. Poolbiljart. Nee, ik ken dat niet. Poolbiljart. We houden het toernooi. Josje heeft je ingeschreven. Ah, ja, ik ken dat niet, maar ja, ik doe mee. Ah, dan ben je mijn nummer 18. Kijk eens, Rosie. Wat vind je wel mijn nieuwe vriendje? Ah, jij bent een slachtoffer geworden. Een slachtoffer? Ja, eerst wou Marcel dat ik voor Ambiorix zou zorgen. Ambiorix? Wat een belachelijke naam. Ja. Nee, dit is Juri en hij gaat overal met mij mee naartoe. Nou heet hij Juri. Ik denk dat het beter is dat je hem in zijn kootje zou laten. No way. Dat is veel te stressy voor hem. Ja. En veel te klein. Nee, niks van, hè, Juri. De wereld ligt voor ons open. Kijk eens. Wat een mooie, grote, groene wei. Oh, mooi, hè, Juri? Ja, zeg, maar ik zou toch maar opletten. Rosie, mag ik een colaatje alsjeblieft? Ik zou toch maar... Ja! Mijn hoor zo niet koud en lap. Wat is er? Waar is Juri? En? Waar is hij? Hij is even naar het toilet. Oh, en is het een kanjer? Een spetter? Een hunk? Hij is alles tezamen en nog veel meer. Oh, wauw. Het is echt een kruising tussen Brad Pitt en Johnny Depp. Oh, woehoehoe. Hij heeft alleen één klein dingetje. Dat een beetje... Een bukkel? Nee. Scheve tand? Nee. Een aardappelneus? Maar nee, zeg, veel minder erg. Hij heeft een piepstemmetje. Een wat? Een piepstemmetje. Hij maakt zo'n heel fijn piepgeluid.
Oh, maar dat is schattig. Schattig. Zo zou je het ook nog kunnen noemen, ja. Zeg maar, Josje. Je moet me beloven dat je er niet om zal lachen, hè. Lachen? Nee, dat doe ik niet. Dat vind ik belachelijk. Zeg, ik schrok toch de eerste keer, hoor. En zoiets ziet hij onmiddellijk aan je gezicht. Christel, je kent me toch? Ik lach nooit om een handicap. Een handicap? Dat is helemaal geen handicap. Een afwijking dan. Maar zeg, dat is geen afwijking. Het is gewoon een heel klein beetje vreemd. Je verwacht het niet als je hem ziet. Joeri, dit is een van mijn twee hartsvriendinnen. Josje, Joeri. Hi. Hallo. Kennen jullie elkaar al lang? Spijt me. Als iemand lacht, dan lach ik automatisch mee. Ik kom hier onder dat gat. Kom. God, dat beest moet eruit. Beest? Dat is geen beest, hè. Dat is Joeri. Joeri, boeri, sloeri, interesseert me niet. Dat beest moet eruit. Ik hoor hem onder dat gat, kinder. Kom. Vanavond is het toernooi al. Zometeen schrikt een van de deelnemers zich een ongeluk als dat die muis uit zijn holletje kruipt. Joeri is geen muis. Kom. En ook geen duif, hè? Niet te doen, hè? Die komt er nooit niet uit. Probeer het eens met je vinger. Ja, zeg. Als ik mijn vinger zit, dan bijt hij misschien in. Ah ja, dat is de bedoeling, hè? De cavia lost niet zo gauw. Dus als hij in je vinger bijt, kan je hem zo naar boven trekken. Je hebt toch ook al van die schitterende ideeën, hè? Doe het dan maar gewoon, Marcel. Ja, jij ook al? Als steek jij jouw vinger erin? Ik heb mijn vingers nog nodig. En ik niet zeker. Doe, Marcel. Oké. Maar aan deze vinger ben ik hecht, hè? Om mijn neus te pulken, hè? Maar was van alles een moppen, Josje, die ik jou vertelde toen Joeri naar het toilet was, waar jij nu nog altijd mee aan het lachen bent. Welke moppen? Oh, ik vertel ze wel eens. Lieverdie. Ik heb het al een maandje met z'n lachen. Ja, zeg, ken je die mop van die twee mannen die naar het voetbal gingen? Nee. Ze gingen niet. Ze gingen niet. Oké, dit is dus ook niet de manier. Je hebt gelijk. Doe gewoon niks. Hoe? Ah, je laat Joeri gewoon in dat ding zitten. Hij zal er wel uitkomen als hij grote honger krijgt. Kijk, vanavond toernooi. En dan? Hoe en dan? Stel je maar eens voor dat Joeri zo'n biljartbal op zijn kopje krijgt. Ja. Stel je voor. Dat zou... geweldig erg zijn, hè? Dat zou een verschrikkelijke ramp zijn. Absoluut, maar toch. Het zou een uniek beeld geven, hè? Ja, met een bult op zijn kop. Je bent harteloos, Marcel. Sorry. Zaadjes. Ik weet het. Ik ga caviazaadjes halen en we leggen die aan elk gat. Zo kunnen we hem er misschien uitlokken. Een cavia met een bult op zijn kop. Hey Karen, heb jij... Sorry, Josje, geen tijd meer. Ik moet jullie gaan bevrijden. Bevrijden? Ja, te lang om uit te liggen. Bevrijden van wie? Van wat? Een cavia met een bult op zijn kop. Het is allemaal goed en wel, maar ik hoop wel dat ze hem op tijd eruit krijgen. Wat is er met Karen? Ja, Karen is een beetje in paniek omdat we Joeri er niet uit krijgen. Joeri er niet uit krijgen? Ja, Joeri zit in de poeltafel. Joeri? Joeri, ja. Hoor je hem? Ah, ja.
dat is Joeri met zijn piepstemmetje. Maar net was hij nog bij Christel. Net? Ja, dat zal niet kunnen. Hij zit zeker al een half uur in de poeltafel. Ja, hij liep hier over het groene laken en lap! Voordat we het wisten, kroop hij in zo'n gat. Nee. Oh, we hebben al alles geprobeerd, maar ja, hij wil er niet uitkomen. En weet Christel dat? Christel? Wat heeft hij ermee te maken? Ja, Joeri is toch het vriendje van Christel? Nee, Joeri is van Karen. Eerst was hij van mij, maar ik had geen tijd om hem te verzorgen. En ik had geen zin dat hij in de bar ging staan stinken. Stinken? Ja, dus ik heb hem doorgegeven aan Karen. Oh, en Christel dan? Zeg, wat heb jij nu toch altijd met Christel? Hallo. Hallo, ik ben Joeri. Een vriendje van Christel. Die heeft verdorie onze cavia ingeslikt. Mijn lieve kleine Joeri. Oh, ik ben zo blij dat ik je terug heb. En toch zou ik willen dat je hem een andere naam gaf. Niks van. Ik moet altijd aan mijn Joeri denken. Maar jouw Joeri is jouw Joeri toch helemaal niet meer? Nee. Hij was wel heel leuk. Maar één, hij gebruikt een verschrikkelijke deo. Twee, ik haat de laatkomers. En drie, hij maakte een belachelijk piepgeluid. Echt? Dat was me nu niet opgevallen. Nou, dat piepgeluid hoef je in ieder geval nooit meer aan te horen.